Hoi. Bist du lekker bevel? Bist du lekker bevel? Waarom laat jij je haren afknippen voor Stichting Haarwensen? Omdat ik dat leuk vind. En waarom vind je dat leuk? Zieke kinderen. En wat kunnen die zieke kinderen dan mee? Pruik krijgen. En die krijgen dan een pruik van jouw haren. Ja, Dus dan gaat al jouw haar eraf. niet helemaal. Wat gaat er dan wel af? Zoveel. Dat is wel heel veel, hè? Ja, Vind je dat ook spannend? ja. Woensdagmiddag liet de kleine Caitlin van der Meulen wel geteld 25 centimeter van haar haar afknippen bij kapsalon Johan. Dit deed ze voor het goede doel, genaamd Stichting Haarwensen. Stichting Haarwensen zet zich in voor zieke kinderen en maakt pruiken voor hen, zodat ook zij weer letterlijk de toekomst mooi tegemoet kunnen gaan. Ben je er klaar voor? Ja? Nou, gaat ie. Is het in beeld? Bijna. Oh. Komt-ie. Dan kom je een stukje. Dat is leuk. Dat voelt gek. Moet jij even vasthouden? Jongeman? Niet leuk? Zullen we dit thuis doen? Dit voor een beetje. Dan ga ik je vanaf hier laten zien wat er overgebleven is van je haar. Nou, het is wel heel mooi ook, Caitlin. Net gewoon of zie je voor dit. Oh, moet je zeggen dan. Oh, wat leuk, wat lelijk. Goed? Nou, nee. Zal ik het eruit pakken? 1, 2. Wat vind je van het resultaat? Leuk. Ja? Ja, Kun je ook eens een rondje draaien om te laten zien hoe het eruit ziet? En vind je ook dat anderen dit moeten doen? ja. Waarom vind je dat? Omdat dit leuk is. Het is ook goed, hè? Ja. Het haar van kleine Caitlin zal nu worden opgestuurd naar Stichting Haarwensen en er zal een pruik van worden gemaakt die spoedig een blij eigenaar zal vinden.